Voor Ik ben benijd zie ik het dus panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Lydia is in het dijstig leven fotografe. Sjen werd ze het hinnemaai. En student tandheelkunde Jorn Bennett in Greens. Maar is graag voor u terug Friesland op zoek naar cultuur. Ik ging naar het museum Drachten. Ze hebben me verteld dat we net in het museum gaan, maar iets anders gaan. Dus ik ben heel benieuwd wat het dan wel wordt. Hoi, Joran van der Skaar. Hallo Joran, ik ben Annemieke Keizer. Ik werk hier in het museum Drachten. Oké. Nou ja, ik ben hier Joert en ze hebben me verteld dat we dus net in het museum gaan, maar iets anders gaan. Dus ik ben benieuwd, wat gaan we doen? Ja, we gaan een wandeling maken en die wandeling die staat in het teken van de stijl in Drachten. Dit jaar vieren wij het 100-jarige bestaan van de stijl. En wat de sporen zijn van de stijlbeweging en van Theo van Doesburg hier in Drachten, dat wil ik je graag laten zien bij de wandeling die we gaan maken. Oké. Nou, je ziet het zeker wel, Joren. Hier hebben we de woningen opvallende kleuren aan de buitenkant. Ja. En dat zijn dan precies die kleuren die stijlkunstenaars zoals Mondriaan, maar ook zoals Theo van Doesburg gebruikten in hun schilderkunst, maar dus ook bij architectuur. En dat hebben wij hier in Drachten. Wij hebben de stijl uitgedrukt in architectuur, in de primaire kleuren rood, geel en blauw. En Theo van Doesburg heeft gezorgd voor de kleuren, het kleuradvies dat uitgebracht werd bij het maken van deze woningen. Maar hoe is Van Doesburg nou in Drachten begonnen? Dat is een interessant verhaal. Theo van Doesburg is bevriend geraakt met Evert Rinsema, een van de twee broers, een van de twee schoenmakers die hier in Drachten woonden. Dat gebeurde tijdens de mobilisatie in de oorlogsjaren 1914-1918. Theo van Doesburg was als soldaat gelegerd in een kazerne aan de grens met België. En daar heeft hij Evert Rinsema ontmoet, die daar ook als soldaat was opgeroepen. En de twee hebben een vriendschap gesloten voor het leven. En zo is Van Doesburg hier in Drachten terechtgekomen. Ja, ze gaan een nieuw plan ontwikkelen waarbij de auto's niet meer in de voortuinen komen te staan. Dus dat is wel beter, denk ik, want dit ziet er zo niet uit. Van al deze woningen wordt dit een hele speciale, want dit wordt onze museumwoning. En die wordt waarschijnlijk per 1 juni opengesteld voor het publiek. Er moet nog een hoop gebeuren, maar als de woning klaar is, dan is die dus van buiten helemaal van de goede kleuren voorzien. En binnenin ook. Hier in Drachten begint langzamerhand wel het besef door te dringen dat er zich iets bijzonders heeft afgespeeld. En we merken dat mensen ook trots beginnen te worden op het feit dat hier in Drachten dit te zien is. Ja, we staan nog steeds in de Torenstraat, maar je ziet hier de kleuren zijn al compleet anders dan de kleuren hier aan de overkant. Dit is een school, de voormalige Rijkslandbouw Winterschool. Dit is een school die is hier gebouwd in 1921 voor boerenzonen. In de zomer moesten die natuurlijk werken op het land, maar in de winter hadden ze tijd om lessen te volgen. Vandaar dat het de Rijkslandbouw Winterschool is. Van Doesburg heeft hier dus ook kleuradvies uitgebracht met secundaire kleuren. En nog belangrijker, hij heeft glas- en loodramen voor deze school ontworpen. Ik weet niet of je er iets in herkent. Nou, dit liep het als de zaaier. Ja, dat klopt. Ja, de rest moet ik echt even goed zien. Ja, Theo van Doesburg als echte stijlman had het liefst een volledig abstracte afbeelding. Maar het schoolbestuur wilde graag iets agrarisch, een agrarisch thema. En dit is een compromis geworden. Het bovenste van de 4 ramen is de spitter. Daaronder zie je de zaaier. Daar weer onder de maaier. En als onderste zie je de rooier. Een hoofd, zijn bovenlijf. Hij zit op zijn knieën. En hier heeft hij zijn handen waarmee hij in de aarde aan het vroeten is. We hebben heel lekker kuieren eigenlijk. Ik hier nog nooit in die Papagaaiebuurt West. Ja, eigenlijk een heel soort te weten komen hoe de stijl. Ik hier is heel nog net wat mooi, maar heel bijzonder dat het hier in Drachten gewoon kan. Dus echt een oorrieder voor iedereen. Sa
prachtig is het platteland. Ik ben hier Fiona in Brandgem bij het Warpshuis, waar een spectaculaire voorstelling plakvindt. De Brekbare Cirkel heet het, met Ted Roosendaal. Voor de rest weet ik echt net wat Fiona brengt, dus ik ben heel nieuwsgierig wat ik Fiona te zien krijg. Hallo. Hoi. Hoi. Ik ben Ted. Hoi. Hoi, welkom. Dankjewel. Nou, je zitten. Dank je. Ik zou daar even wat vertellen ook over de voorstelling. Ja, want ik weet helemaal niet wat hier Fiona gebeurt. Oké, du hast er nog niks zo lezen. Nee. Nou, dat is goed, want dan is het een verrassing. Ja. Best je het bij u bij de voorstelling De Brekbare Cirkel. Dat is een muziektheatervoorstelling in het Friesk. En de voorstelling gaat over Diede en Elise en hun countryband. Ja. En Diede en Elise binnen samen een stel. Ze hebben een enorme liefde voor elkaar en ze hebben een bandje gekregen. En hun geluk is compleet. Maar nee, zij wordt het bandje ziek, het bandje krijgt kanker en ze overlijdt. En in de voorstelling zocht monologen en dialogen die en Elise vertellen over hoe het zie, dat grote verlies beleven had. Ja, en opnieuw zoek even de beltjeblom van het terras in de hoes zetten, want het zou die nacht vriezen. Krieken die in de stek en in een reg. Ja, echt net normaal om gek van te worden. Dus ik denk, ik heb me een hernia verteld door die beltjeblom, net? Ik bel je de dokter, blikt net ween te wezen. Ik net ziekenhuis, voeten omheen passen. En daar wie ze. Mee bel. En ze proesten. 2 uur later winnen we thuis. Ja, ik wou er net bleeuwen. U is mee bel, ik net. Die vroedvrouw die kreeg een hartverzakking van je. Zij zie je letter. Wie ze weer in het ziekenhuis. Ik heb dat al heel lang. Ik heb al haar stikken notation. Ik heb haar van het begin al volgen. Doe het eerst Marlene Dietrich die en doe het Wonder van de Woorden. En doet we zochten naar een hoofdrolspeelster. Een vrouw. Een vrouw. Doe hier we eigenlijk voor de dezelfde wel in de hollen. Voor zo'n stik is het natuurlijk wel heel wichtig dat ik een beetje die country snik heeft natuurlijk. Ja. Dus dat jij er wel wat bij. Tuurlijk. Maar zij kent het echt fantastisch. Als zij weet dat er een country snik in maakt, dan zit hij Dan doet ze erin. dat. En ze Ja. zongt het echt onvervalst country. Ja. I'm going there to see my father. He said he'd meet me when I come. Maar die Gotthard Smit, die is nergens goed voor. Het is mijn jongen en doet door smissen. Ja, en dan? Mij doet het ik zeer. Dus Famke het zag het vocht van haar leven dat ik er net uitstappen kon. Dat hier een gebrek aan respect was. Wat zei ze? Dat was net het recht om te kiezen van wat werd zij het van vochten had. When the nights fall long and the morning's bold and the morning shines with the lights of love, and you will miss sunrise if you close your eyes, and that would break my heart in two. The circle will not be unbroken. De cirkel bleef brutsen, dus just mee bel nooit weg. Als ik leeuwen wil dat u met bellen sterk in de hemel is, dan leeuw ik dat. Een zeemeer meer, een vogel, een zweltje wat weer omkomt in de meid al ook goddomme dat het een kikker is. I would come to you, I would swim the seas for to ease your pain. Hoi. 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 Nou, Prachtig. zit het maar. Heel mooi. Wie deed het? Ja, super. Echt heel mooi. Heel indrukwekkend. Mooi. Ja, van beide. Ja, er zit humor in, maar het kan echt wel echt binnen. Goed. Ja, echt. Ik vond het echt heel mooi. Ja, mooi, dus het is een mooi verlies. Ja, echt. Maar ik een heel herkenbaar verhaal. Dus dat is echt wel... Herkenbaar verhaal? Ja, ik had het zelf ook met de kant mijn hond. Dus, Echt hier? ja. Oh ja? Dus Oh, ik jee. vond die wel even... En Oh, toen lief. kruist je en toen is geen Flikken. idee wat het weer. Nee. Nee. Oh, dat is wel heel heftig. Ja. Wat verdikken, ja. Ja, ik weet net. Ik ken er net echt woorden nog aan. Het is gewoon... Oké. Heel indrukwekkend. Ik denk dat ik het helemaal weer had. Goed zo. Mooi. Ja, nee, Ja, heel mooi mooi zo. dingen. Super. Eigenlijk een beetje stil ervan. Zo indrukwekkend, zo bijzonder.
Humor, maar ook heel intiem en heel wel verdrietig. Heel mooi verhaal, mooi muziek. Echt een aanrader. Ik heb geleerd hoe het beter foto's maken kan. Alleen ik maak nooit foto's in het dagelijks leven, dus maar ik leer het.